Oké. Goed begin. Goed begin van de dag. Nou, Ja. hallo. Hi. Welkom bij Dit is Geen Podcast. Welke camera? Die. We hebben er drie. Drie. We zijn geüpgrade. We zijn geüpgrade. Welkom bij Dit is Geen Podcast. De podcast die geen podcast is. En vandaag zitten wij... Alsace. Oh, Wat doe je jezelf er aan? heel veel. Vandaag hebben we weer een special guest. En hij was deel in het maken van mijn creatie. Is het nog steeds in mijn leven en is geen melk gaan halen. Ladies and gentlemen, mijn vader. Woe! Ik kom wel aan die kant. Kom jij? Dat mag. Hallo! Hallo. Hallo! Nice. Ja, Nou, nice. welkom terug bij Dit is Geen Podcast. De podcast die geen podcast is. Dit is Joël, ik ben Uzaya en jij bent? De papa van Uzaya, maar zeg maar gewoon Carlos. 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 Vertel, wie ben jij buiten mijn vader? Ja, buiten jouw vader, wie ben ik? Wat wil je allemaal weten? Alles. Leeftijd, alles gewoon? Nou ja, wat vind je... Wat Nee, vind je ik leuk ben om te gewoon de vertellen? papa van Uzaya en hoop als papa zijn jou op een fijne, toffe manier te kunnen ondersteunen om wat moois te maken van je leven. Ja, En ook van je vrienden natuurlijk. Weet je wel? dankjewel. Wat zijn mijn vrienden? Wat? Oh, sorry. Wat? Oké. Wat? Dankjewel. Dus ja, en verder woonachtig bij hem in huis en zo en andersom. Ja. Ja, Wat ziek. Is Ja. het opvoeden nog echt een rol? dus ja, nu een stuk minder. Ja, ja. Nu begint er af en toe meer de bezorgdheid. Ja, ja. Zo dat, maar vroeger was het wel echt meer opvoeden en proberen te zorgen dat alles een beetje de goede kant op zou Beetje gaan. sturen, zeg maar. hè? Ja, weet je, ik ben geen opvoeder geweest die heeft gezegd je moet het zo en zo doen. Mhm. Maar meer de opvoeder, hoe kun je iemand de vrijheid geven om te mogen ontdekken wie je bent en waar je passie ligt. Oké. En ik denk dat Ja. dat wel aardig gelukt is. Dat is een beetje raar toch, want jij hebt twee verschillende opvoedingen gehad, zeg maar. Want je hebt bij je moeder gewoond en bij je vader. Klopt. Dus hoe heb je dat ervaren? Als je gewoon van twee verschillende kanten advies krijgt of dingen hoe je iets moet doen. Ik heb altijd een toevluchtsoord gehad. Ik heb altijd gewoon, zeg maar, als ik het... nu steeds meer trek ik mijn eigen plan, maar eerst hadden we echt vaste dagen. Ja. Dan was ik eerst bij mam en dan bij pap. En dan weer het weekend wisselden we altijd om. En nu trek ik wat meer mijn eigen plan. Maar ik heb altijd een beetje gewoon, zeg maar, een toevluchtsoord gehad. Als ik geen zin had in de een, ging ik naar de ander. Oh. En ik rollerde met de een over de ander en dat. Maar ja, weet je, het is wel twee verschillende manieren van opvoeden. Maar daar heb ik nooit echt wat... Nee, maar ik denk dat het wel eens fijn is, want daar waar je als kind vaker wel struggelt met je ouders. Of het vluchten is, ik weet niet of het vluchten is, maar je kon wel daardoor meer je eigen plan trekken. Ja, Wat denk ik ook voor jou af en toe wat meer lucht heeft gegeven. In de plaats van dat je met twee ouders angry zit te zijn en het dan in één keer moet oplossen. En dat je, doordat we ook wel uit elkaar waren, soms bij de ene tips kon vragen hoe doe je bij de een en andersom. precies. En ik denk dat je daar best wel eens profijt van hebt gehad. Hé, vlinder. Oh, hij ging op je pet zitten. Op welke pet? Oh my god, dit is geen pet. In de vorige podcast al bekendgemaakt, maar die komt over 2 weken uit. Want we gaan wat Want actualiteit we gaan even bespreken. wat actualiteiten bespreken. Zo. Maar goed, voordat we all the Eurovision shizzle... Oh, hallo, what the fuck? Hè? Ja. Rups, Dat is een die rups. ga je niet zien op camera. Waarom Nee, zweeft sorry. hij? Hij zweeft Hij zit een hij zit in een ding draadje. net zoals een spin, als een soort zo, web ja. vast. Kijk. Wat Heel leuk. even checken of jouw audio goed binnenkomt. Oh, dat was de rups. Dat was de Ozai heeft de rups en zijn blues Kijk. zitten. Heb ik de Rups in mijn bloed? Nee, hij zit hier nog. Oh, hij zit daar, maar Hij hij is zat geweest, net, ging hij zo mee zo. Jouw audio komt binnen, dat Ja, wil ik mooi, heel mooi, even mooi. checken. Oké. De Goed. locatie misschien? Ja, waar zitten wij en wat betekent dit voor jou? Want ik vroeg aan jou, hé, waar wil jij zitten? En toen zei jij, oh, misschien is dit wel een gave plek. Ja, dit is de Lidsberg. En de Lidsberg is eigenlijk de achterkant, of eigenlijk altijd mijn achtertuin geweest vroeger als kind zijnde. Gewoon hier aan de andere kant, de Lidsberg, zitten 5 dorpsgemeentes aan elkaar vast. Dus je hebt aan de ene kant Halen, Nunum, Roggel, Heidhuizen, Neer. Ja. Heb je eraan zitten. En dit is gewoon het mooiste speeltuin die je in je leven als jongere kunt hebben. Weten jullie wat de term letsen betekent? Want Nee, daar was vertel. ik wel benieuwd naar. Hebben jullie geen dingen gedaan Nee, om dingen op we te hebben zoeken? heel veel Nee. gemist. Oké. Nee, dat laten we jou allemaal doen. Nou, letsen betekent glijden. En als je Glijden? dan een beetje kijkt, Oh ja, maar nu deze we- berg was vroeger veel minder steil en veel vetter nog qua zand gebeurde. En dan kon je van afglijden. En dat is letsen. In het Limburgs is letsen glijden.
Ja. Litsberg, Glijberg. Kleiberg. Ja. Ja. Maar heb jij zeg maar ook, zie jij de verandering in de berg? Zeg maar, door de Ja, jaren heen? zeker. Ja. Want waar we nu zitten, dat was vroeger echt nog veel meer gelijk. Mhm. Dus de berg begon ongeveer hier waar we nu zitten. Daar begon hij eigenlijk naar beneden Mhm. te gaan. Dus dit is allemaal, er allemaal vanaf gegaan, zeg maar. Dus dat is Allemaal wel... bodemerosie inderdaad. Ja, en Brolin heeft hier verschillende keren zijn arm gebroken, heeft hij mij wel eens verteld. Dus het is zeker geen onbekende plek voor mensen. Nee, en de ambulance is hier ook wel eens vaker echt voor heel veel mensen geweest. Ik ben Snap hier ook ik. echt al heel vaak geweest. Ja. Ook gewoon veel gezwommen, maar ook veel gelopen. Nooit je Veel. bezeerd? Heb ik me ooit hier flink bezeerd? Nee. Jij Nee. niet? Oh, Jij wel? knap. Ja, ik met mountainbiken. Aan de andere kant heb je een nog steiler stukje. En vroeger deed je veel mountainbiken. En dan deed je dat altijd veilig met helm op en beveiliging en zo. En dit was de achtertuin. In de achtertuin doe je geen beveiliging en helm Nee. op en zo. En toen ging ik door mijn achterrem heen en toen klapte ik om op mijn hoofd. Nice. En de fiets verdween hier in de beek. Ligt hij dan nog steeds? Nee, is er wel uit. Maar het was wel schrikken voor iedereen die erbij was. Maar, still alive. Hey. Goed. Laten we even wat actualiteiten bespreken. Hoezo, is er iets te bespreken? Er is iets heel spannends aan de hand. We hebben het een paar podcasts geleden hebben Joël en ik live naar Europapa van Joost Klein geluisterd. Mhm. En het is vandaag Eurovisiedag. 11 mei. Dit is opgenomen op 11 mei. Morgen is 12 mei, dan komt hij uit. Weet je ook de winnaar? Zullen we even tussendoor even een voorspelling doen? Ja, Israël, sowieso. Kroatië stond Ja, volgens mij bovenaan. Ik zou echt heel vet, en het gaat niet gebeuren, maar ik zou echt heel vet vinden als Ierland zou winnen. Ja, Ierland? dat zou ook gaaf zijn. Dat heksen gebeuren en de manier, ik denk, Oh. dat vind ik zo, Dat heb ik gemist. dat is bijna tegen het Keltische aan. Ja, ik Daar zit hoorde zoveel het gisteren eigen- luisteren. Eigenheid van Ierland in, dat ik denk, ja, als je het hebt over Eurosong Festival, hè, Ja. hoe ga je je eigen Land, cultuur, je eigen vertegenwoordigen. land vertegenwoordigen? Ja. Ja, die vond ik echt wel bruut. Maar toch, als we het hebben over je eigen land vertegenwoordigen. Colombia zit er niet bij. Ik vind dat Joost ook echt wel een hele aardige... Nederlandse, Ik bedoel, de Nederlandse muziek zit er echt wel in. Ja, hè, dat hakken, dat is De echt night- ja, Nederlands. vooral het gabberen, hè. Ja. Dat is wat dat gaat, echt wat Joost er weer terug in heeft gebracht. Wat Nederland ooit echt tot de grootste in de muziekindustrie heeft gebracht, hè. Two Brothers on the Fourth Floor, allemaal dat Ja, soort dingen. nog daarvoor, hè. Je hebt Ray en Anita, Ja. Too Unlimited, hè. Too Dat was echt, Unlimited. daar hoor je ook een beetje stukjes in, de pianootjes en zo. Ja, je hoort Die- echt die- dingen het is ook echt terugkomen. van Paul Elstak, Ja, hè? ja, precies. Dus dat, Maar, slecht nieuws voor de Eurovisie-liefhebbers. Joost Klein is gedisqualificeerd. ja. Wat vinden jullie daarvan, jongens? Ja, ik ben daar echt wel van geschrokken en ik ben ook echt wel boos. En waarom ben je boos? Ja, omdat ik het... ik vind het gewoon... Je hoort zoveel verhalen en het begon natuurlijk gisteravond al een beetje spannend te worden toen hij niet mocht repeteren vanwege een incident. Nou ja, toen waren we natuurlijk allemaal zo van, wat is dat incident? Toen linkten we dat natuurlijk allemaal aan dat stukje Met toen met de die- vlag over met zijn die kop vlag zat. en dat why not roepen toen Israël. Wat ik eerlijk, dat vond ik best Joost, maar die was het hele interview sowieso voor Was misschien niet heel slim inderdaad om dat even zo... Why not? Why not? Why not? Maar weet je, maar dat werd vrij snel de deur uitgegooid dat het echt een incident was. Ja. En dat er echt zowel vuisten gegooid zijn. Ja, daar leek het eerst wel op. Daar Dat- leek het dat- eerst dat- wel dat op. hij, dat hij gevochten zou hebben of zo. Of Ja. dat er iets met zijn team en iemand anders wat zou gebeurd zijn. Ja, volgens mij is dat ondertussen ook weer de deur uitgegooid. En Ook dus wel was weer. het een bedreiging. Het is Althans- geen fysiek... Nee, het was geen fysiek geweld. Ja, we Oké. weten het eigenlijk niet. Nee, we weten het Ik niet. vind dat wel het meest Dat is moeilijk het aan het stomme. verhaal. Want iedereen, hè, iedereen is er over aan het oordelen en iedereen is boos. Ik begreep ook dat in Leeuwarden willen ze proberen Joost vanavond nog terug bij Leeuwarden. Daar hebben ze een of andere De euro. Europa Party. Ja, dat. Ja. En daar willen ze hem zelfs vanavond bij hebben. Dus dat ze hun best aan het doen zijn om daar naartoe te halen. Ja. Maar ik vind het hele lastige in het verhaal is, zolang dat je niet weet wat er aan de hand is, weten we het gewoon niet. Ja. Nee. Er worden er wel keuzes gemaakt en ik weet niet of die keuzes terecht zijn of niet terecht zijn. Maar ik vind het wel heel jammer voor Nederland, maar vooral voor Joost. Ja. Ja. Het was zijn droom, toch? Het was echt zijn Ja. droom, weet je wel. Hij heeft echt gemanifesteerd. Joost Klein, droom groot. Ja. Maar wat vind jij van het nummer, Joël? Ja, ik heb al gezegd, hè, niet Even mijn die camera ding. een beetje recht zetten, maar praat veel. Maar ja, ik hartstikke prima Joost, doet het hartstikke leuk inderdaad. Ja, ik heb gewoon niet genoeg informatie of zo om hierover te oordelen. Sorry, ik kan er wel echt een mening over hebben. Zo van, nou blijkbaar heeft Joost dus iets gedaan wat niet door de beugel kon.
Nou, dan word je gedisqualificeerd. Nou, misschien moeten we dat gewoon accepten. Ja, wat ik een lastige vind is... We weten inderdaad niet wat er is gebeurd, maar ik weet wel, Eurovisie heeft gezegd, de kleinste dingen, volgens mij een non-profit Ja, beleid. Een klein dingetje is al... Zero Zero tolerance. tolerance. Ja. Tolerance. Dus dat kan het zijn en dat is inderdaad jammer dan. Wat, volgens jullie, hè? Ja. Was hij de gedoogverder, de winnaar, zeg maar? Ja. Dat je dacht van, hij gaat het echt Ja, Nee. met ik kop had- en schouders boven ik iedereen had uit, gaat niet hij het gedacht winnen? dat hij echt zou winnen, maar ik dacht wel dat hij heel hoog zou gaan eindigen. Hij is wel Welke plek? Top 5. top 5, ja dat dacht ik ook wel, maar hij is heel erg gedaald in bookmakers. Dat was ik wel een beetje aan het bijhouden. En vandaag was hij weer gestegen. Vandaag is stond hij juist weer gestegen. Ik denk dan, ja daarom zeg ik oké, dit is een hele actie om juist weer Joost nu weer naar boven te Ja. brengen. Maar nu kan het dus niet meer inderdaad. En wat vinden we van de gedachte dat het één grote publiciteitsstunt van Joost is? Dat zou wel ziek zijn, alsjeblieft. Ik, Wat hadden jullie het in de auto al een hadden we beetje het- ja, over? ja, toen hadden we Hier een naartoe, beetje even over. vertel even, want welk idee zit erachter? er zijn heel veel mensen. Joost heeft heel veel zitten gooien met een vermist poster voor die vogel die hij heeft. Appie. En Is dat trouwens van Angry Birds of waar is dat van? nee, we weten niet Nee, waar dat de is gewoon vogel een vandaan vogel. komt. Ik En vond het een beetje zo'n Angry Birds Ja, vogel Ja, ja, zo. snap ik wel. Appie heeft natuurlijk de hele tijd vermist posters van oh, if you find this bird. Maar Stuntje, die andere guy, die heeft de hele tijd posters gehad van de beste pianoles, weet je wel, neem bij mij pianoles. En iedereen heeft zoiets van, ja, weet je wel. Ja, een beetje En Joost was non-pop. ook de hele tijd van, ja, dit gaat echt het beste zijn wat je ooit gezien gaat hebben. Jullie gaan zo verrast zijn, het wordt zo Jullie gaan het veel vergelijken anders. met de maanlanding, Ja, zeg precies. maar. Het wordt zo groot. En nu hebben heel veel mensen dus zoiets van, ja wat nou als het er allemaal bij hoort. Ja, maar die vind ik tegelijkertijd wel een beetje moeilijk. Hè? Want ik begreep wel, hij heeft zijn nummer ook als ode aan zijn ouders Ja. gedaan Ja. en zo. Hè? En ik zou het wel heel pijnlijk vinden dat als dit je moment is. En dat je zo'n... Blijft de tak... Nee, ik Oh. trok het eraan en toen brak ik een stukje af. Dus maar dat dit je moment is. En Ja. dat je dan... dit een ode is aan je ouders. En dat je dan door een geweldsincident, hè, zoals het nu wordt Ja. neergezet. Dat je dan je droom zo... Nou, gewoon opnieuw sturen toch? Sorry? Opnieuw sturen. Ja, gewoon, ja. volgend jaar sturen we hem gewoon opnieuw. Ja. Joost Klein droom Tweede gewoon. kans. Nee, maar ik heb wel ook, er zijn heel veel geruchten nu dat landen zoals Spanje ook uit de wedstrijd gaan stappen omdat Nederland eruit gegaan is. Ja, ik hoorde dat Spanje... Als protest, Ja, zeg maar. Ik hoorde net vlak voordat we begonnen, of even heel snel gecheckt, Ja. dat Spanje zelfs dat die wordt onderzocht ten aanzien van Israël, van opmerkingen die kant op zijn gegaan. Ja. En dat ze ook aan het kijken zijn of dat Spanje gedisqualificeerd gaat worden. Ook al. Gaat dit het jaar zijn dat er gewoon 2-3 landen gedisqualificeerd gaan worden? En Albanië, of de Albanese, die hadden in ieder geval wel hun steun weer toegezegd aan Joost. Ja. En die hadden via X hè? Ja, X. X. Hadden ze, Nice. ja, boomer, toch? This guy's up to date. Dat ze daarop hadden laten weten van, ja, please, laat hem alsjeblieft gewoon Ja. meedoen. En, tja. Maar heel even, hè, want in hoeverre leeft bij jullie het Eurosong Festival? Want nu is het helemaal gehyped door Joost, hè, die de jeugd Ja, ja. heeft weten te raken. Ja. Ja. Maar als ik even 5 jaar geleden... Oh nee. Jawel, Ik ben- juist wel. Bij ben mij echt- wel. Oh ja? Ja. Ik ben even, Ja, even benieuwd naar je wel dan. Want Ik ben er zo'n beetje uit aan het rollen. uit aan het rollen, hè? Ja. Wow! Ja, Vroeger toen... als babyjongen zat je al, of Ja, wat? ja, ja. Nee, ik ben echt... Wie hadden we toen? Pa, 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 pa. Ik denk vanaf 2017 tot deze 2021 heb ik dat echt wel flink gevolgd, zeg maar. Door je ouders of ook door je eigen Nee, interesse? zelf vond ik dat wel echt interessant inderdaad. Maar ik ben er een beetje uit aan het rollen. Het is gewoon niet meer mijn muzieksmaak. Ik denk dat dat is. Nou, toevallig heb ik wel nog de halve finale met Ozijn gekeken. Dat was wel lachen. samen aan het schrijven. Daar hadden we een hele theorie achter. Achter de Op een gegeven puntverdeling. moment waren ze de halve finale dingen aan het uitreiken. En het begon met rood-wit-rood, de vlag. Ja. Toen was er rood-wit-rood. Toen werd het rood-wit-blauw. Wel Nederland. En toen hadden we zoiets van, oké, de volgende vlag Is wordt met- iets met met blauw. blauw. En toen hadden ze, oké, Israël of Griekenland. Wij waren zo, Israël. Dus het werd de hele tijd op kleur. En aan het einde werd er een beetje de deur uitgegooid. Maar dat is wel heel grappig. Vorige Ja. keer moeten jullie gewoon boekmakers worden, jongen. Ja. Ja, zeker. Maar je bent er een beetje uit aan het rollen dus. Ja, ik vind het niet meer zo interessant, nee. En jij? Ik ben echt zeg maar, nu een beetje aan het volgen omdat Joost erin zit. Ik vind Joost gewoon echt als artiest heel erg leuk. Ja. Maar ook als gewoon internetpersoonlijkheid. Ja. Ik vind hem gewoon heel grappig. Maar hij maakt ook gewoon goede muziek. En ik vind Europapa echt
in die halve finale, dat laatste stukje. Dat iedereen stond te springen. Ja, en te dat, gaan. maar op het laatste doet hij ook nog een stukje van die outro. Van dat hij tegen zijn ouders, en je voelt echt gewoon de emotie. Dat was zo echt Dat inderdaad. was zo echt. We zaten Ja. daar echt allebei zo van, oh, wow. Oké. Ja. Weet je wat ik dacht toen ik dat zag? Ik dacht, hij is de nieuwe Robbie Williams. Robbie Williams. Ja, Robbie Williams Ja, ja. ken je wel, hè? Ik ben naar een concert van hem geweest, hè? Met mijn ouders ook. Is dat die van Angels? Ja, die. Let me Ja. entertain you. dat Maar, soort maar liedjes. ik ben er naartoe gegaan, niet omdat ik een hele grote fan van hem ben, Ja? maar ik vind hem misschien wel de beste entertainer. Entertainer. Ja, dat, maar gewoon hoe hij... Entertainer. En ik heb hem gezien in de arena Ja. en hij stond daar en hij moest op een bepaald moment moest hij de traan laten rollen. En Hij elk optreden wat je dan ook ziet, en liet elk hem moment, rollen. echt iedere keer op het juiste moment, echt zo dat er één traan zo... Hij liet hem rollen. Oh. Wat? En ik dacht, dat is de entertainer, man. Dat is gewoon... Entertainer. Ja, Was Dus- dat echt of net? dat was wel echt. Ja. En dat vind ik ook wel een beetje bij Joost, want de repetities die er tussendoor zijn geweest, daar was ook het eerste beeld wat uitkwam was dat hij ook zo emotioneel aan het Ja. snikken was en wat Ja. dan ook. En ik zie iedere keer dat beeld terug, dus ik denk, hij is ook al geniaal op het gebied van het stukje Maar het is ook een entertainer zijn. entertainer. Ja. Het is een enorme entertainer. En dat is wat ook zo leuk maakt, weet je. Maar ja, ik vind wel dat hij, voor mij zit hij wel een beetje op de grens soms. Ja? Ja, omdat ik vind het ook wel tegen het stukje arrogantie aanhangen. We hebben vliegen. Ah, Ik vind het echt vreselijk. ja? Ik hou niet van vliegen. Man is een natuurfreak. Ja, echt. Welcome in the nature, Joel. Steve Irwin. Maar ik ga helemaal zo. Niet bij prikken. Dadelijk zit hij met zijn t-shirt over de hoofd. Dat mag niet! En dan ga je zeker roepen, why not? Why not? Maar weten jullie de purpose of de... De Euro-PP. Ja. Ja, niet over het nummer, maar eerst over het Songfestival. En daarna misschien ook wel over de... Volgens mij is het Europa. opgericht na de oorlog om landen weer te verbinden. En het belangrijkste was, het moet niet politiek zijn. Wat Een bij niet veel. politieke liedjesfestival inderdaad, om gewoon landen weer te verbinden in cultuur. En daar ben ik dan toch even nieuwsgierig. Hè? Hoe zien jullie dat nu in het Israël-verhaal? Helemaal Europa? mislukt. Echt, dat gaat... Kom op, man. Ja. Ze hebben zelfs, want er komen nu op TikTok heel veel filmpjes vanuit het publiek. En als je live kijkt, als je de Eurovisie-kant Ja. kijkt, dan hoor je iedereen wild gaan bij Israël. Terwijl in de zaal zelf was iedereen aan het boeien en Free Palestina aan het roepen. Ja. En dat hebben ze er dus gewoon uitgehaald en vervangen met nepgejuich. Wat vind je daarvan? Dat vind ik echt corrupt. Dat vind ik zo belachelijk corrupt. Van die mensen, Ja. Wat vind jij daarvan, Joel? of dat land überhaupt mag meedoen. Nee, gewoon dat het wordt In principe weggehaald. Dat het wordt weggehaald. Ja, eigenlijk. Ik vind Oh, het niet kunnen. Dus dat je Ja. de hele zaal boe hoort roepen, Maar ze- dat je dan op televisie... ja, maar ze willen dat doen om het niet politiek te houden, want anders krijg je die politieke boodschap weer mee. Maar hoe eerlijk komt dan nog het Eurosong Festival over voor jouw gevoel? Ik snap wel dat ze het mee mag doen, maar in principe zou Rusland dan ook mee mogen doen, inderdaad. Maakt niet uit wat je doet, geen politiek. Ja. Eigenlijk zou iedereen alles gewoon moeten meedoen, want politiek is niet, Ik, vind het ook, speelt geen rol. ik blijf het vreemd vinden dat Australië meedoet. Ja. Weet je ook waarom dat zij meedoen? Waarom de fuck doet Australië Maar Israël is er ook geen Europees Nee, land. dat heeft een hele mooie reden. hè, mee? Ik want, ben benieuwd. wat ze hebben gedaan is dat ze hebben gezegd, de Europese landen mogen daaraan meedoen. En de landen die Europa heeft gesteund tijdens de Tweede Wereldoorlog, die Oh. mogen ook weer meedoen. En Australië is er daar één van. En daardoor zijn die daaraan gekoppeld. Doordat, Oh, zo. doordat ze Israël Europa ook hebben dan, gesteund. denk ik? Ja, precies. En zo. Azerbeidzjan doet ook mee. Amerika kan ook meedoen, hè? Ja, Ik vind ja. Azerbeidzjan, ik vind dat zo leuk om te zeggen. Azerbeidzjan. Azerbeidzjan. Marokko heeft volgens mij ook 1 keer meegedaan. Meen ik. 2 keer. Geen idee. Turkije heeft meegedaan, Ja, ook dat weet een ik al. poosje. Ja. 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 Hebben we favoriete nummers van het Eurovisie door de jaren heen? Heroes. Ja, We are the heroes of our time. Hero. dat vind ik zo lekker. Wow. nummer. Ja, dat is echt een lekker Maar ik nummer. vind ook die live performance met die Ja. poppetjes, die heb ik altijd Die is- ook. die Die is, kijk ik eens in de zoveel tijd. Ja, die is echt goed. Ja. Wat Ja. vinden we van de laatste waarmee Nederland gewonnen heeft? Arcade. Ja, Van Duncan. niet mijn ding, Ook maar echt niet mijn ding. nee. Ik A vond het wel broken heart. een Eurosongfestival liedje. Ja. Dat wel. Het zijn niet, allemaal niet zo mijn liedjes. In die Nee, zin. ik vind ook wel, Joost heeft echt een Eurovisie nummer gemaakt. Ja. Ja, want daar zouden we ook nog even op terugkomen. hè. Wat vinden we van het nummer Europapa en de betekenis erachter? Ik vind het een mooi nummer. Ja, Weet je, een het is, ode het aan is een ode aan Nederland, maar ook een ode aan Europa, maar vooral een ode aan zijn ouders.
Ja. Weet je wel, dat hoor je in die outro heel erg terug. Weet je wel, zie je nou wel een paar, ik heb naar je geluisterd. Ja, dat is zo'n mooie lyric. Ja. Ja. Want ik heb niet helemaal meegekregen welke betekenis erachter zit. Is dat omdat zijn ouders, want zijn ouders leven niet meer, dat heb ik wel begrepen. Maar is dat dan omdat zijn ouders hem zo goed hebben ondersteund? Of wat is dan precies de ode eraan? Ja. Volgens mij zijn ouders, zijn moeder is volgens mij gestorven aan een hartaanval. En zijn vader niet heel lang daarna, of het is andersom, maar ik weet even niet meer hoe dat zit. En sindsdien is hij eigenlijk zeg maar gewoon bezig met zijn eigen wereldje. En heeft hij op Pukkelpop gestaan en zo, weet je wel. En zijn hele ding is, weet je wel, Joost Klein, droom groot. Ja. En dat is gewoon zijn hele ding. En dat Hij heeft wel de ideale trademark. Hij heeft wel natuurlijk, echt, als hij mijn heeft wel naam, echt hè? de goede naam ervoor. Precies. Ook nu, hè, wat je bij, hoe heet het ook weer, allemaal die dingen ziet met Joost mag het weten. Hè? Dus daar doet hij niet mee. Joost mag het weten. Ja. Want dat gaat wel heel sterk, ongeluk gekozen. Ja. Tja. Heftig man. Dat vind ik ook van jouw 2 initialen. Maar dat vind jij zelf niet, hè? Ik vind oh jee, dat had echt beter gekund. Oh jee. Oh jee. Zijn initialen zijn Oh oh jee. jee. Wat je tweede naam is? Josefa. Je zei oh jee. Oh jee. Oh jee. Oh jee. Oh, die vind ik leuk. Oh jee. Oh jee. Oh jee. Ja. Maar we gaan het zien morgen. Gaan jullie kijken? Ik ben eigenlijk wel benieuwd. Vanavond toch? Ja, vanavond is het. Jij moet werken. Ik moet werken. Oh. Maar ik ga niet kijken. Al had ik niet hoeven werken, ik ga niet kijken. Oké. Wat er bij ons een beetje is, ik heb er niet zo heel veel mee. Lotte vindt het wel leuk, maar dat komt omdat ze dat ook heel veel met je zusjes doet, Ja. met de 2 dames. Dus dan volgen het wel automatisch mee. Ja, ik ben wel heel benieuwd wie dat er gaat winnen. En ik ben er wel bijna van overtuigd, ondanks dat ik voor Ierland ben, zeg maar, dat Israël inderdaad een hele grote kans hebben. Dus gewoon door alles wat er speelt. Maar dat heb ik juist niet gesnapt, want iedereen heeft volgens mij een bloedhekel momenteel aan Israël. En dan gaan ze op hun stemmen. Italië heeft per ongeluk de stemcijfers geleakt. Oh. Nederland stond op tweede met 9%. Ja. Daarna 7 nog wat. Israël had 39% van de stemmen. Oh echt? Ja. Ja, maar ik vind die ook weer heel dubbel, want als het dan niet politiek gekoppeld mag zijn. En Israël bleek uiteindelijk ook de keuze van het Eurovisie Production Team, zeg maar, Producer's Choice. Oké. Ja. Aan de andere kant, Ozaya, vond ik wel dat jij een hele toffe link had over Joost Kleine. En dat hij misschien wel eens zou kunnen winnen. Weet je dat nog? Daar hebben we nog niet zo lang geleden over gehad. En dat ging over Europa. Ja, 9 mei was Europa dag. Ja. Toen had hij de tweede finale. Dus hoe vriendjespolitiek zou het zijn of hoe gescript zou het zijn? Nou ja, nu wordt het dan misschien moeilijk. Als Joost Klein had gewonnen, zeg maar, op Europadag met Europapa. Ja. Ja. Eigenlijk vond ik de theorie best wel heel strak. Ja. Ik geloofde er wel in. Ik dacht wel van, goh, die theorie die hij nu heeft bedacht. En het feit dat hij de eerste is, geloof ik, dat vertelde je ook toch, dat hij het woord Europa gebruikt. Ja, hij is de eerste die echt het woord Europa gebruikt. In alle liedjes rondom de Eurosong Festival, zeg maar. Dus ik vind dat wel lachen. Ja. Ik hoop eigenlijk echt, ik hoop stiekem heel hard, maar ik denk dat de kans klein is dat het echt gewoon een publiciteitsstunt is. Alsjeblieft. Dat lijkt me zo onwijs gaaf. Want heb je die filmpjes voorbij zien komen van die man die dat moest mededelen? Nee. Oh ja, daar hebben we toch samen naar gekeken. Die man stond daar op het podium. Iedereen boeien. Hoe erg gaat je leven daarna dan? Als jouw gezicht keihard op dat scherm. 40.000 man in de Marble Arena. Oeh, justice for you. Had je ook nog gehoord wat hij daarna zei? Zo van, ja sorry, ik ben maar de boodschapper, ik kan er ook niks aan doen. Wij moesten dit zeggen, weet je wel. Dit is wat hij told us. Ja, precies. Ik vond het een beetje medelijden met die man. Ja, maar man. ik vond het ook, heb je meegekregen wat ze op een gegeven moment riepen, want die executive producer met die moeilijke naam, Malcolm die kwam op een gegeven moment op het podium en toen zei de presentatrice, now over to our own Europapa. En de hele Marble Arena begon te boeren toen. Oh echt? Ja, omdat ze gewoon die reference gooiden een half uur nadat Joost gedisqualificeerd was. Ja, dat is ook niet handig. Dat is echt niet handig. Dat is echt niet handig, man. Nou. Ja, en in de recap zitten ze de hele tijd zeg maar, te juichen bij Joost en te boeren naar Israël. Ja, dat is echt, precies. Ja, en Israël zit geloof ik na Nederland, hè? Want dat was ook nog een beetje... Ja, want op een die gegeven repetities was... moment kwam bij de vlaggenloop kwam de Netherlands in beeld en toen kwam die vrouw van Israël op. Ja, precies. Ja, Ja. dat is ook niet slim. Ja.
Ik vond die voorronde, of na de voting had je zo'n heel showtje van Zweden. Dat was ook wel leuk. Ja, Dat ze daar toen allemaal deden. ja die opera Ja. zeg maar, van 5 minuten. Toen, heb je dat gezien of niet? Heb je de halve finale live gekeken? Nee, ik heb niet Op een gegeven afgezien. moment toen gingen ze stemmen en toen heeft Zweden echt gewoon 8 minuten lang een heel nummer gedaan over hoe ze deze willen winnen om vaker dan Ierland gewonnen te hebben. Ja. En op een gegeven moment kwam er een vrouw met een EBU-pakje aan en die was van, hi, I'm from the EBU and I'm the... Oh, echt? Ja, dat was zo. En op een gegeven moment was het van, yeah, and if Finland would have won, this is what the pre-show might have looked like. En dan kwam er er kwam er iets... Oh, dat zeg maar echt even niks. Jawel toch. Wacht, doe nog even, want dat moet herhaald worden. Het is niet caramel dansen, Nee. maar het is wel iets in die trant. Ik ben even kwijt hoe het heet. Het is een dansje dat wordt gedaan met prei. For some fucking reason. Wat? Maar, en toen op een gegeven moment was dat klaar. En toen kwam die guy van Cha Cha Cha, die kwam opeens zo'n nummer gewoon nog een keer aan doen. Tja, En de hele zaal ging wel. En op een gegeven moment toen was het klaar. En toen stond Joost met een bordje wel van Canada should have won Euro. Oh, geweldig, Ja, ja. man. Nou, Ja. Ja, dus hebben we dat. nog een boodschap voor Joost? Joost, als je kijkt. als je dit kijkt, waarschijnlijk niet. Maar we love you, justice voor Joost, Joostus en... Nee, je moet dus zeggen, Joost, als je nou even je mond had gehouden, dan had je gewoon gewonnen. What the fuck, Joost? Ja, waarom moet je nou in mensen slaan? Ja, als hij dat of gedaan heeft. uitschelden of wat dan? bedreigen. Ik Of, ga ook een kindje slaan. Wees eens aardig. Ja. Joost, even goed. We love you, man. Keep doing what you do. Ja, op zich, Hoe ik groot lach is de ik kans lach hem dat hij wel. dit ziet? Niet heel groot. Nee. Nee, maar je We weet maar sturen hem nooit. wel. Je weet maar nooit. Je weet, en zo moet ik trouwens wel heel even zeggen. Ik was laatst bij Kitty. Ja, jij kent Kitty niet. Nee. Maar Kitty is een goede persoon. bekende van ons. Ja. En daar was ik om dingen te bespreken. En toen kwam de dochter van Kitty, Zoe, de jongste dochter. Ja. En die vroeg, wat is... Dit is geen podcast. Dus ik zo, hè? Ik zo, Zoe, kijk je dat? Ja, dat kijk ik. Ik zo, wow. Ik zeg, dat moet ik Ozaya vertellen, man. En Ja. toen had ze echt zoiets van, wow. Wat is dat voor een podcast? Ik zeg zo, ja. Dus, Zoe, Het is geen podcast. nee, Daar het is komt geen op podcast. neer. Ja. Ja. Maar ik hoor wel steeds meer mensen die het luisteren, kijken. Ja, dat heb ik zien. ook. Elke Ja. aflevering heeft nu gemiddeld 100 views. Dus Ja. dat is echt wel insane. Ja, Ja, je had dankjewel. vanmorgen wel een boos zusje natuurlijk. ik had een beetje een boos zusje Waarom? vanmorgen. Omdat we Savi een keer beloofd hebben dat hij de eerstvolgende gast zou zijn. Oh. En toen was Savi niet de eerste. Je moet niet zoveel beloftes doen, net als Joost. Ja. Net als, ja. Ja. Weet je wat mijn excuus was? Wij weten ook niet wat we aan het doen zijn. Ja, oké. Dat is wel echt precies. zo. Ik was laatst nog zo enthousiast aan het vertellen, ja, Kid Cudi. Ja, met de podcast met Q. Ja, ik ga naar Kid Cudi en zo. Nou, bro heeft zijn tour gecanceld. Omdat hij van het podium is gevallen. En dat is ook echt de leemste val. En hoe ooit. is die gevallen? Hij liep zeg maar het podium af. Is er zo, als ik nu zo doe, dat hier dan op mijn hand... Oh ja, dat Die kan val wel, komt jawel. zo. Ja. dat Zo, kan. Dat hier kan. komt de val. Hij staat waarschijnlijk nu gewoon groot in beeld. Hier zo. Ja, dat Ja. is wat Oh, oké. makkelijker te zien. Oh. Dus, Het was echt de Maar was leem- het een lijpe Het was val? echt, nee, het was echt leem. Het was echt gewoon... Ja. En toen? Ja, nu zie ik Ja, dat is wel echt jammer. Want ik kwam er zo Zo af. heeft hij iets gebroken? Ja, Is zijn hij- been heeft hij gebroken. Dus hij, Maar dus- Kid Cudi is ook echt wel oud volgens mij. ja. Maar het ding is, die tour is pas in 2025, hè? Is hij die dan al lang Hey, ik zal je een beetje vertellen. 6 weken, een beetje revalidatie erbij. Dan kun je in ieder geval weer staan. Ja, zeg maar daarom. Ja, nou ja. Kid Cudi, doe er eens aan, motherfucker. Dus ik kreeg zo'n appje. Joël, ik heb echt piep slecht nieuws, maar ook echt super piep. Ja, en dan gaan ze allemaal ziektes zeggen ze. Ja, nou ja. Nou, het gaat niet door! Waar hebben Oh, jullie maar wacht even. Ik zie een beetje frustratie. Wil je hem nog wat meer uit? Ja, nee, maar dat is dus het ding. Ik was dus echt... Vieren jullie maar! Dus ik hoor, die tour is gecanceld. Ja. En sindsdien ben ik echt fan van Kid Cudi. Sindsdien vind ik het helemaal geweldig. Dus als ik hier dadelijk val en ik breek mijn been. Ik ben helemaal fan van. Ja! Nee, maar toen ben ik weer dus een beetje zijn muziek aan het luisteren. En toen... Ja man, dit is echt vet en nu gaat zijn tour niet door. Of ja, hij zei ik ga het verplaatsen. Maar op zich hebben we nu wel een vervanging. Want ik weet niet of je Travis Scott kent. Ja, van naam. Travis Scott. Die man die zeg maar 8 doden heeft laten vallen bij zijn concert in een paar jaar terug. Oh ja. Ja, dat is die man. Leuk!
Die gaat nu wel op tournee. Ja. Hebben we gisteren kaartjes voor En geregeld. weet je wanneer? Jawel, vertel eens wanneer. Toch niet 29 juni of Een dag van tevoren. Ja. Oh, en nou? Mijn ouders vonden het niet zo'n goed idee. Ja, maar hallo, die man is nog nooit in Nederland geweest. En waar komt hij? Gelderland. Gelderdoom. Gelderdoom. Maar de dag ervoor kan toch prima? Je Ja. hoeft Ja. toch de dag daarna alleen maar een beetje Maar aanwezig te zijn. het spannendste was inderdaad qua tickets. Want ik was daar zo bang voor, want ik dacht heel Nederland naar Travis Scott. Dus helemaal... 6 laptops aan. Ja, nou, nee, het ding was, ik zat in de auto op weg naar Zeeland. Dus ik op mijn telefoon mijn moeder proberen, mijn vader, allemaal. Je vader een boete omdat hij op zijn telefoon zat. volgens mij ook 3 telefoons. Ja. En opeens krijg ik een appje zo van Pepijn. Joel, het is niet gelukt. Oh nee. Oh, echt? Maar misschien kan ik het gesprek laten zien. Lees Het is echt grappig. Dus, het is, oké. We moeten even een flink stuk terug. Is er nog een kwartiertje, zelfs nog, mogen de beste winnen, wie de eerste kaartjes krijgt. Nou, het is niet gelukt. En dan in hoofdletters, oh wacht, toch wel! Bro, we did it. Zet je Travis playlist maar alvast aan. Ja, nee, het was echt heel spannend. Maar toen, dus ja, wij helemaal blij zo. Toen kregen we opeens dit bericht. Announcement. I'm clearing up some things because some family problems I might not make it. Oh my god! Maar die moet ook zo in beeld, hè? Ja, dat is gewoon even door. Ja, doe ik. Oh, De eerste dag van de tour, wat 28 juni is. nou. Nou, en dan is het dus... Ja? Nee. Nu gaan we een heel ander onderwerp in. Want dit is nepnieuws. Oh! Dit is door een fan gemaakt die Dit is geen gewoon kaart... fake. Ja, dit is door een fan gemaakt die geen kaartjes kon krijgen in de hoop dat Nee. mensen kaartjes zouden verkopen. Oh Nee. my god! Ja, Wow! en dit is helemaal verspreid. Dit ging helemaal viral op TikTok, zeg maar, dit bericht, zeg maar. Nee. Ja. Maar Dus- hoe ziek ben je dan, man? Ja, Sorry. op zich, Nee, ja, maar- mensen zijn echt maar- jaloers, hè, want op TikTok zie je overal, heeft iemand nog kaartjes, heeft iemand nog kaartjes, heeft iemand nog kaartjes, onder die comments, zeg maar, zo van, Ja. ik kijk, ik heb dan best, ik ben ook zo van, zeg maar, allemaal TikToks en ben ik aan het reposten, zeg maar. Kijk ook de spanning waar dat hij in zijn telefoon was. Zo. Komt dat ik mijn kaartjes nog heb? Maar serieus, dus er is gewoon iemand geweest die heeft bedacht. Ik heb mijn zin niet gekregen. Nou, Ja, ik ga het hij tegen heeft mama geen vertellen. En nou, uit boosheid heeft hij dan een bericht gemaakt en dat gewoon gespreid. Ja, en het ziet er best wel uit, want je ziet echt het logo van Travis Scott en zo op een Instagram. En heeft die Travis Scott er Holy ook op shit. gereageerd? Of Nee, dat niet, Maar het zag er eigenlijk best wel Holy echt shit. uit, inderdaad. Dat is insane. Dat is Dus insane. jullie krijgen geld, zeg maar, ja, van Nee. Ticketmaster, ja, krijg je ook geen nieuws, zeg maar. Ja, Dus, precies. Meestal Je krijgt altijd een mailtje van Ticketmaster. Dat is wel helemaal niet geweest, zeg maar. Wow. Maar hebben veel mensen een ticket omgekocht? Maar, oké, dit was wel ook het ding. Ja, nee, Komt de telefoon weer? Komt weer. Oh, pas je uit. Pas het. even kijken, ja. Dit. Me even got tickets for a kid. That's all that. Deze heb ik gezien trouwens. Zo voel ik me echt wel een beetje. Kijk, heeft iemand nog tickets? Eigenlijk heb je ook gecomment. Ja. Letterlijk ik. Of zo van een heel hype liedje, zo van, ben jij vrij die dag? Ja. Dat is niet gelukt, zeg maar. Dus, maar ik wist dat, zo van, oh ja, dit is een grapje, want ik had een beetje onderzoek gedaan, want zo slim ben ik wel. Dit is een reactie. Je meent ook dit. Ik wist dat het een grap was, maar ik weet niet of je dit kan laten zien. Gewoon kut, ben ik blij. Dat snap ik zeker best. Bij deze kan je het niet laten zien, maar je hoort er toch wat er staat. Ja, het zijn echt geworden vanuit Pepijn. Maar Ja, maar dat snap ik ook al. Gelooft Pepijn het nog steeds? Of weet hij Nee, volgens ondertussen mij dat het nep is? inmiddels heeft hij wel door dat het nep is. Maar ik vond dat heel lach. Ik moest echt lachen toen ik dat stuurde. Hard opgelachen. Ja. Nou, Bizar, man. Maar dingen veranderen, hè? Want je krijgt dat AI gebeuren, dit soort, dat mensen dit soort dingen doen. Wacht, ja. Maar Fake news. ik had ook nog wel iets dat ik dacht toen ik hoorde van, hey, we gaan deze podcast maken. Hij heeft gewoon zelf een thema. Ja, nee, ik heb, Ja, jawel. Er is namelijk iets super speciaals dit weekend, wat we eigenlijk normaal niet in Nederland zouden kunnen zien. Het Noorderleer. Maar wat gewoon oh ja. ik heb foto's gehad van mensen die gewoon in Roermond gewoon echt super vette foto's hebben gemaakt van de Noorderlicht. Oh. En dat je het niet met een blote oog kon zien, maar wel met de camera. Ja. Maar ik denk wel,
what's happening with the world? With the nature? Normaal moest je altijd naar het puntje van het noorden van de wereld. Naar Lapland of wat was het? De simulatie is berekenen, jongens. Maar dan denk ik al, wow. Ik weet ook niet, volgens mij is dat vet moeilijk of zo, of natuurkundig uit te leggen hoe dat ontstaat op Noorderweg. Weet je hoe het ontstaat? Nou vertel, heb jij de capaciteit om zeg maar dit helemaal uit te leggen? Nee, de capaciteit durf ik nooit te zeggen. Maar het heeft te maken, hè, op de zon. Met momenten heeft de zon van die grote extra vlammen, zeg maar, die uitknallen, explosies, zeg maar. En die schijnen. Het is gewoon een vuurbal, toch? De zon. Ja. En er komen explosies op en die explosies die veroorzaken een grote brede vlam. Ja. En het is zo dat die vlammen steeds groter worden, dus die explosies worden groter. En die stof die daarbij vrijkomt, die gaat dan door de luchtverplaatsing. En die stof, dat zie je als noorderlicht. Ja. Dus dat is het noorderlicht wat je ziet. En doordat er dus wel het een en ander verandert. Maar dat is toch meestal groen of zo, of paars? Ja, groen, paars, blauwig, eigenlijk verschillende kleuren daarin. Maar ik vind het wel echt een, Hallo. wel een verschijnsel waar ik wel echt van denk van wow, hoe zit moeder natuur in elkaar? Ja. Daar heb je er wel eens over nagedacht? Zo. Ja, maar ook Ik als je vind de kijkt naar, wetenschappelijke naam van het Noorderlicht ook goed. kijk, als je kijkt naar de blaadjes en hoe dit allemaal werkt. Kijk, ik denk dan, die moet Man's hier niet... getting philosophical. Als ik zo... Nee, ik ben gewoon even aan het kijken. Dames en heren, we zijn hier bij de nieuwe Freek Vonk. Nee, maar ik denk Professor Dr. Joel Holland. zit hier niet gewoon ergens een architect achter of zo, die dit allemaal heeft bedacht, zeg maar. Ja, maar weet je dat ik dat wel heel leuk vond? Ik vond als kind zijn, hè, want dan heb je het wel over hier de natuur. Hoi. Ja. We zijn hier, er lopen allemaal mensen, allemaal fans langs, hè, die allemaal zwaaien. En, We gaan incognito het maar ik had wel vroeger altijd als kind zijn, dat ik wel altijd dacht, wie heeft dit gemaakt? Dat je iets in de grond kunt stoppen, dat het zo rood kan worden, dat het zoveel mooie bladeren krijgt, dat het daarna verkleurt, dat het daarna alle kleuren krijgt die je maar kunt bedenken hè, in de herfst. Dat het dan allemaal afsterft en dat het dan weer gewoon opnieuw opkomt. En dat het gewoon allemaal past en dat het in de cyclus past. Ik vond dat als kind vond ik dat gewoon zo speciaal om daarover na te denken. Dat als je een blaadje, vroeger deed ik al eens, Freek Vonk hè, ik kreeg vroeger ook, dat heb jij ook al eens gehad, zo'n vergrootglas. Kistje met zo'n rood Ja, dopje. precies. Zo'n glazen kistje, groot dekseltje, groen vergloot. En dan kon je dan van alles in doen en zo, beestjes en blaadjes. En Ja. op een gegeven moment dan zo'n sterke lamp en dan een blaadje. En dat je dan precies allemaal die kleine Adertjes. die adertjes ziet lopen en zo. Dat je dan echt denkt, wow man. Maar dat vind ik hetzelfde met zo'n noorderlicht. Of met een mens bijvoorbeeld, hoe dit zo complex in elkaar zit en dat zo... Ben je ooit wel eens naar Bodies geweest? Bodies? Zat dat in dingen, Noordwijk? Nee, in Amsterdam. Oh nee, Corpus is dat. Dat is Corpus. Nee, Bodies, even serieus. Als jullie een keer de tijd hebben, echt serieus doen. Bodies, dat is ik geloof een Chinees geweest. Die heeft bedacht. En we kunnen wel op het anatomiegebied, dus op hoe dat een lichaam functioneert en werkt, kunnen we allemaal theoretische dingen op doen, maar we moeten dat gewoon echt maken. En die heeft dus mensen gevraagd, als jullie doodgaan, mag ik dan je lichaam hebben? Ja. En mag ik dat lichaam dan gebruiken om tentoon te stellen? Voor de wetenschap. Ja. En dan hebben dus heel veel mensen hebben daar ja op gezegd. En wat hij dus heeft gedaan, is heeft die lichamen gekregen, die heeft hij helemaal dusdanig bewerkt, verwerkt, dat het in het lichaam in de plaats van de vloeistoffen, dat daar plastic bijvoorbeeld in is gekomen en zo. Oké. En zo heeft hij bijvoorbeeld iemand die volgens mij saxofoon speelt, heeft hij allemaal in schijfjes gemaakt. Dus die staat tentoongesteld in schijfjes en die heeft uiteindelijk dan een saxofoon vast. En dan zie je dus eigenlijk hoe dat hele lichaam is opgebouwd, hoe dat lichaam van binnen is, maar zo zie je ook longen waar mensen die roken, dat was ook een beetje de theoretische gedachte van, laat mensen ook bewust maken van, leef gezond, eet gezond, rook niet, drink niet, doe die shit niet. Van gewoon hoe dat dan eruit ziet. Dus dan zie je daar gewoon echt hele zwarte, verrotte longen zie je dan van, dit gebeurt er als je rookt. Maar zo hebben ze dus ook, want onze aderen, die zien we, als je zo wel eens kijkt, dan zie je zo je aderen zo lopen. Maar je Of hebt een dus of ook, andere gekke oorlogswond. ja, precies. Maar je hebt ook haarvaten. En die haarvaten die zijn dus zo dun als je haren ongeveer. En dan heeft hij dus al het bloed uit laten lopen. En dan heeft hij daar een of andere vloeistof in laten gaan wat hard is geworden. En dan heeft hij daarna de rest van het lichaam er allemaal vanaf gehaald. Zodat daar alleen maar een skelet staat.
van alleen maar haarvaten en bloedvaten. En dan zie je dus het hele bloedstelsel van de mens. Inclusief hart? Ja, inclusief hart. Daar moeten we eigenlijk En een dat is zo freak om te zien, want dan ga je dus, dat vind ik soms het enge van het lichaam. Een complex lichaam hebben wij. En dat het bij heel veel mensen allemaal goed blijft gaan. Hè? Want je hebt mensen die een hersenbloeding krijgen of een hartinfarct of wat dingen. Maar als je Zo ziet, ingewikkeld is dat. wow. Maar dan zie je dus ook sporters. Iemand die aan het sporten is en dan zie je overal de spieren, zie je dan zo vast hoe dat eruit ziet. Echt, doe dat man, dat is echt super Het vet. was wel echt één graag etentje. Dus waarom wij vandaag met me gaan eten? Nou luister, wil jij je lichaam zeg maar opgeven zodat ik jouw zenuwen kan vullen met epoxy? Maar, zouden jullie daar bijvoorbeeld voor openstaan? Ik weet niet, Vind je dat een beetje een echt idee dat je in de stukken wordt gesneden naar je... het lijkt mij best grappig. Ik wil wel zeker weten dat ik dood ben. Ja. Dan denk je, Kut man, er zit epoxy in mijn voet. Ja, ik vind het wel mijn oma, mijn moeder, Ja. die heeft altijd gezegd, ik wil mijn lichaam wel voor de wetenschap geven als ik ben overleden. Ik weet eigenlijk niet of dat nu daadwerkelijk wel eens gebeurt of niet is gebeurd, want dat gebeurt dan een keer achteraf, want je mag wel afscheid nemen en zo. Hè. Ja. Volgens mij niet onze strookziekte. Ik wou net zeggen, oma is gecremeerd. Shit, nee, dat is niet. Sorry oma, het is niet gelukt. Maar Kan je hier nog iets mee? Nee. mij lijkt het wel heel lijp ergens, dat als je dan zo naar zo'n tentoonstelling gaat en dan zegt, hé, dat is Freds van hier langs. Wat? Godsamme, ik zou dat bloedstelsel overgaan kennen. Vergeet ik man! Nee, maar dat lijkt me echt wel. Ik heb het altijd geweten, hij heeft een probleem aan zijn hart gehad. Ja, dat is een misfunctie aan de agglomeratie. Dat zie ik. Dus godverdomme vergeet ik van 2000 verder gaan. Nee, ik ken iemand die studeert geneeskunde en die moet ook zeg maar in mensen snijden, zeg maar. In dode mensen, ja, dat vertelt hij dat ook. Van, ja, dat. Ja, meestal krijg je gewoon de restjes dan. Nee, maar meestal is dan. Je bent dan om zijn beurt, zeg maar, hè. Die doet dat, zeg maar, en dan, ja, dan doe je dat even en dan. Ja, er zitten trouwens allemaal chemicalen gaan erin. Ja, zeker, want het moet ook wel bewerkbaar blijven, zeg maar. Ik vind het wel jammer dat ik nooit een koeienoog heb mogen ontleden met biologie. Oh, dat heb ik wel gedaan. En ook echt een varkenshart en zo voor de studie. Dus dat was altijd al. Ja, dat zijn wel leuke dingen. Maar als je dat heel interessant vindt, in Nijmegen. Het museum? In Nijmegen, nee. Daar heb je het anatomisch museum liggen in het Radboud ziekenhuis. En dan hebben ze dus alles op sterk water staan van de menselijk lichaam. Volgens mij heb ik dat wel eens gezien. Ja, en dat is echt zo vet om te zien. Ja, dat denk ik ook. Voet. Ja. Hersenen. Dit is een voet. Ja. Dit is een linkerteen. Maar wat wil je zeggen, lijkt je wel vet? Ja, nee, ik wil sowieso wel zien. Ja. Ja. Nee, wij zijn toen ook nog eens een keer naar het museum geweest met de auto. Ja. Dat is ook echt sick. Het heet het museum. Je kan er verrassend weinig zien. Je gaat namelijk gewoon een kamer in die compleet donker is. Je wordt zeg maar een beetje in de vel gezet van een blind iemand. Een beetje. Ja, je wordt in het vel gezet van iemand die niet kan zien. Dus je kan je ogen open doen, maar je ziet niks. Is het museum? Het Ja, is een museum. Het is echt museum. Dus je loopt naar binnen en je ziet niks meer. En je hoort auto's en je voelt ook de bumper van een auto. Je voelt ook struiken langs. Je loopt op een gegeven moment de winkel in. Dan voel je alle schappen en dan voel je de producten. En je moet ook bijvoorbeeld een weg oversteken met een stoep. En je krijgt wel een blinde Het geleiderschap. is pikken donker in. Ja. Nou, het is daar zo donker hè. Dat je ogen lichtflitsen gaat maken. Ja. Ja, je hersenen gaan Ja, je flits hersenen. maken omdat je hersenen gewoon zeggen, Dit dit is klopt raar. niet, Ja. dit klopt niet. Dat Er is moet niet- ergens licht zijn. Ja. En dat is heel vreemd, want je gaat echt lichtflitsen zien om de zoveel tijd. Ja. Maar ja, weet je, dat doet niks, want het is niet zo dat die de weg voor je oplicht. Ja, ja. Het is wel heel grappig om te zien dat je brein dat gaat doen. Het brein is sowieso een heel erg leuk onderwerp. Ja. Dat is sowieso cool. Maar Dan kunnen we echt nog een hele Is het ook podcast echt zo over dat vullen. zelfs in een mier dat hij ook een heel brein heeft? Ja, Ja. alles heeft in principe. Maar het is wel zo, en daar zit bijvoorbeeld het slapen zit daar ook weer een hele belangrijke rol in. Dieren die winterslaap hebben, die hebben maar een heel klein brein. Ja. En weet je waarom dat is? Nou. Omdat die het maar een klein beetje nodig hebben? Ja, omdat namelijk hoe meer brein dat je hebt, hoe harder dat je lichaam moet werken. Ja. En als je in winterslaap wil gaan, dan wil je eigenlijk dat je lichaam zo rustig mogelijk doet. Ja. Dus hoe minder hersenen, hoe minder prikkels, hoe minder overprikkeling, hoe minder... Ja. En je hart gaat bijna stilstaan. Ja. Hè? Die hebben echt dat hun hartslag maar een paar keer per minuut gaat. Dat is echt bizar.
De wereld van de natuur. Wow. Ja. Ik had eigenlijk zelf nog een onderwerp, wat ik dacht, oh, dat is misschien wel grappig, want we hadden het net. Maar we zijn zo afgeslingerd van het pad waar we eigenlijk op zaten. We hadden het straks, zei jij FAM en toen zei ik van ja, mijn vader is gewoon van de afkoos. Wat vind jij van afkoos? Afkortingen. Wat vind ik van afkortingen? Ja, dat is wel een grappige vraag. Bijvoorbeeld, Wat ik heel grappig vind aan afkortingen is dat in onze jeugd, zeg maar, dus de boomer, in onze jeugd gebruikten we bijna nooit afkortingen. Nee. Nog sterker, dan was het altijd leuk om juist af en toe moeilijker, ingewikkelder, wat dan ook te gebruiken, want dan was dat heel leuk. Als ik zie nu, we hebben daar wel eens om gelachen, jij stuurt me dan wel eens een appje met in het begin, wanneer dat je naar huis toe komt of Ja. waar dat je dan zit, allemaal in afkortingen. Toen begon ik van die belachelijke afkortingen terug te maken. Hè. Ja. Ik ben onderweg. Ibo. Ja. Dat soort dingen dat ik dacht, oké, maar blijkbaar is het wel van deze tijd. Het is wel dat echt hoe dat werkt. veel meer wordt gebruikt. Want vroeger, dus het was wel voor mij dat ik echt moest schakelen, dat ik dacht, Ja, maar Wat? jij gebruikt ook best wel vaak afkortingen. Je gebruikt IIG in ieder geval, ja, IDK, Wat is de meest bekende? AUB, denk ik. LOL. Die ken ik niet. LOL, laughing out loud. Oh ja, ja. lol. Ik denk dat wij die wel het meeste gebruiken. Want meestal Ja, hebben wij wel lol. een lol of dat soort dingen staan. Hard of Ja, maar wat goed, een- lol is natuurlijk wel een Nederlands woord. Ja. Ja, maar ook wel in de afkorting ook wel gewoon. Ja. Ja, en HBJ, hoe bedoel je? Hoe bedoel je, ja? Maar hoe- HJB, hou je bek, ja. maar hoe vinden jullie dat sowieso dat de Nederlandse taal zeg maar aan het vermakkelijkeren is? Simplify, Of, ja. dat het simpeler aan het worden is? Eigenlijk moeten we, als we naar Amsterdam gaan, moeten we echt opletten naar de taalgebruik daar. Of we Ja. daar echt van de afkoos zijn daar. Doe Ja, mij maar daar zijn een- ze ook echt van- Een Latte C of Een ESMA. een ESMA. Wat is een ESMA? Een ESMA? Een ESMA, lekker een ESMA Doe mij met maar de een meiden. Esma. Geen idee. Espresso martini. Jezus. Heb je zin dadelijk in een lava van Coa? Oh, dat is een latte of zo. Of wat? Nee, lava Coa. Heb je dadelijk zin in een lange wandeling of een korte wandeling? Echt? Wow, die had ik nog niet gehoord. Echt serieus. Ik ben wel echt nieuwsgierig. Wie bedenkt deze shit? HDP, Hilly de Peely. Jullie HDFP, Hilly de fucking Peely. Maar wie bedenkt het? Ik denk dat dat ooit gewoon. Ik denk dat de meeste echt wel afstammen van de Randstad. Want ze worden veel in de Randstad gebruikt. In de Randstad zeggen ze ook gewoon kappies. Ik zei dat ze straks tegen jou voor de grap, maar dat Ja. is echt wat ze in de Randstad zeggen. Gewoon lekker een kappietje drinken. Cappuccino. Ja, cappuccino. Ja. Maar echt bizar. Bed, Ja, uit. Ja, dat is alright. ja. Maar sowieso, y'all, you all, weet je wel dat zin. Maar in het begin van sms'jes sturen, Ja, er had je toen niet W8? Als in wacht? Nee. Echt, wij deden sms, jongen, gewoon hele berichten. En dan moest je in het begin, want dat was op de Nokia en zo, dan kon je maar een x-aantal woorden gebruiken of letters gebruiken. Dus dan was je klaar en dan moest je verzenden en dan begon je dan weer verder. En dan ging je verder totdat je dan weer, en dan deed je weer enter of verzenden en dan weer door. Dat was echt gewoon Ik zo. dacht dat het juist zo kort mogelijk was, weet je wel. Maar dat waren W8, wij in het begin helemaal niet gewend. Je was niet gewend om in het begin berichten met elkaar te sturen wat gewoon heel simpel, heel kort was. Waar ben je? Nee, hey, wat ben je aan het doen? En wat gaan we straks? En up. En dan ging het verzenden. En nu stuur je gewoon, hey, waar ben je? Ja. Maar soms, WDJ. Ja. soms zelfs met misklikken dan doe je gewoon, Ja. want heel vaak heb je een i of een T verkeerd, maar dan Typo's. snap je het gewoon. Ja. Ja, ik vind het wel een heel bijzonder iets. Maar zo had je, eerder had je ook bijvoorbeeld het woord van het jaar. Dat hebben we nog steeds. Ja, maar zie je dat daar ook iets in verandert? Ja, het wordt steeds hipper. Ja man, dat valt mij dus ook op. Wat was het vorig jaar? Ik weet het, ik volg het al niet meer helemaal, maar Was vorig jaar AI? Kan. En het is ook een keer wappie geweest. ja, Met corona toen. met corona toen. 2015 was het Ja, Dagobert. corona-wappie was het zelfs. Volgens mij wel, ja. Ja. 2015 of zo was het Dagobert Ducktax. Oh ja. Nee, ik weet wat het dit jaar was. Grijflatie. Wat? Ja. Dat... Omdat er dus in Rusland oorlog was, kregen wij geen gas. En daarna moesten bijvoorbeeld de zonnepanelen ook duurder worden en de stroom ook. Ja. Omdat we dat geen was gas meer kregen. grijflatie. Het was zo, iedereen maakte gebruik van. Ja, ja. Iedereen het feit ging dat- graaien naar de inflatie. Hoe? Graaien.
Hamsteren. Ik voel dat dit een... hoe heet dat ook? Inside joke? Ja, nee, niet inside. Maar dat dadelijk ergens in zo'n short Een meme. in zo'n meme terecht. Een meme. Ja. Oh, dat man. Meme. Ja, wat vind jij van memes? Ja, ik vind het spelletje met memes vind ik heel erg leuk. Want wij hebben met die kaartjes. Oh, what do you mean? Die vind ik heel leuk. Daar hebben we echt een keer dubbel om gelegen. Vakantieding. Nee, maar wat vind jij van zeg maar, het concept memes? Een stil uit een serie of iets kan gewoon zo ontzettend populair worden dat duizenden mensen dat dagelijks maken. Ja, ik moest daar in het begin heel erg aan wennen. Dat ik in het begin ook echt moest nadenken, huh? Waarom dan? Maar het is ook de domste shit. Ja, maar dat ik denk, En nu heb maar je... wat is hier lol aan? En dan zag je allemaal die comments eronder. Ja. En dat ik echt dacht, huh? Je hebt nu de Pedro meme, de rondspinnende wasbeer. Ja. Wat? En die hebben we niet zo een keer laten zien. Ah shit, Oh, ja. ik voel me oud man, ik voel me oud. Je hebt die ook gemaakt, toch? Ja, ik heb die met een tijgertje gemaakt. Oh, heb ik die gezien? Nee, die staat op TikTok. Oké. Jezus, 55 berichtjes. Joost mag toch door. Oh, Nee, dat zou echt wat zijn jongen. klaar met Joost. Het is klaar. Optieven. Dat, ja. Maar ik Laten ben we- wel oprecht dus benieuwd, wat vinden jullie eigenlijk nu van de snelheid waar dat we in leven? Omdat TikTok, gaat zo snel. Ik laat hem niet Snapchat, allemaal dat soort dingen. Het gaat allemaal heel dat snel. dat is allemaal zo. En daarin heb ik dus ook begrepen dat de jeugd, hun concentratieboog, daar waar die Heel. vroeger heel lang was, is dat die nu echt tussen volgens mij 10 seconden en een minuut legt en Het dat is- het dan klaar Het is. is wetenschappelijk bewezen dat de bergbekeken video's 7 seconden doen. Serieus? Ja. Wat vinden jullie daar eigenlijk van? Maar wij maken een podcast van een uur. Daar je iets te lang mee, denk ik. Nee, ik weet niet. Ik denk dat het aan de ene kant natuurlijk ergens een beetje menselijke evolutie is. Steeds Want de sneller. wereld gaat ook steeds sneller van ons heen. Weet je wel, we willen steeds snellere auto's, we willen steeds sneller van A naar B. Dus ik denk dat het ergens ook wel een stukje evolutie is van het wordt nou eenmaal sneller. Ja, is dat zo? Want ik hoor steeds meer mensen die zeggen, ik wil zen, ik wil Ja, yoga, maar ik wil mediteren, ik wil dat we Mijn met lichaam elkaar is een gaan tempel. verbinden. Nee, maar ik denk dat dat misschien een beetje de backlash is. Want als je gaat kijken naar de evolutie van voertuigen, weet je wel, alles wordt steeds sneller. We begonnen natuurlijk met fietsen, met het grote voorwiel, maar toen had je de Wright Brothers die het vliegtuig hadden. En het vliegtuig werd steeds sneller. En nu hebben we sneljagers die de geluidsbarrière breken. Maar ook lopen wordt steeds sneller, want iedereen heeft tegenwoordig een elektrische step. Iedereen heeft tegenwoordig een fatbike. Ah. Weet je wel, dus het gaat ook steeds sneller. En ik denk dat we steeds meer zullen zien dat mensen steeds meer zoiets gaan hebben. Zo ja, maar nu wordt het wel heel langzaam. Maar worden we nu ook slimmer of worden we dommer? Nu dat we zo'n AI kunnen gebruiken, je hoeft niet meer zelf een hele tekst te bedenken, maar je begint een stukje en dan laat je de rest er allemaal onder zetten. Ja, maar ik was bijvoorbeeld gisteren aan het denken, ik was zo in zee, ik weet niet, opeens dacht, hoe zijn we gewoon hoe lang ook deze zeggen, ik weet niet hoe lang al mensen zijn. Maar hoe zijn we zoveel mensen naar een hele maatschappij gegaan met auto's en bedrijven die Ja. werken, zeg maar, van Menselijke evolutie. van eerst met een stok tegen een boom aanslaan naar Ja. een hele werkende economie. Ja. Ja, Hoeveel try- ik vond het best een vette vraag eigenlijk. Ja. Want het is natuurlijk ook zo, want ook als je naar de hersenen kijkt, komt hij weer. Ja. Als je vroeger naar de hersenen keek, die waren een stuk kleiner dan de hersenen die we nu hebben. Ja. En volgens mij zelfs tussen de 20 en 50 jaar geleden waren onze hersenen nog groter. Dat laat ook weer zien dat we aan de krimpen zijn. En een vrouw hersenen is trouwens groter dan een mannenhersenen. Dat is omdat wij meer ruimte nodig hebben of als we vallen, dat hij meer bewegingsruimte heeft. Ja, daar zit ook weer een theorie achter, hè? Daar zit een theorie achter dat wij vroeger als mannen alleen maar hoefden te jagen. Ja. Dus we hoefden alleen maar gespitst te zijn op, gebeurt er iets, zit er ergens een vijand, zit er ergens een dier, wat dan ook. Ja. Ja, en dat vrouwen veel meer moesten verzorgen, die moesten het overzicht houden. Ja. Ja, dat. Maar voor de rest van die vraag hebben we geen tijd meer. Nee. Ja, is dat weer bijna zover? Ik denk dat het wel ondertussen Ja. alweer bijna zover is helaas. Zie, het gaat snel man. Jullie zijn wel één ding vergeten. Dat zijn we vergeten. Maar daar Nee, dat is de pet. Daar hebben we het, Oh, ja, daar hebben jullie de daar vorige hebben we het keer- in de volgende aflevering over, die al Oh ja, dat was opgenomen het. is. Dat was hem. Met Jerome. Ja. We hebben weer gelogen. En in de Koningsdag aflevering zeiden we, de volgende aflevering is met Jeroen. Dit is niet Jeroen. Martijn.
Martijn. Oh ja, Martijn. Martijn. Maar daar mogen jullie niks over zeggen. Over Shit. Martijn. Dat is Dat niet is nog Martijn. geheim. Dat is nog geheim. Spoilers. Oh ja, we hebben kunstbende landelijk. De eerstvolgende podcast is met Jerome en daar gaan we het ook hebben over van alles en nog wat. Dus ja, dat. Wat zou jij, want dat doen we nu de laatste tijd een beetje met gasten, vinden we wel leuk. Wat geef jij de kijkers mee? Kijk naar die camera. Kijk naar die camera. Wat geeft de gasten Of mee? je mag naar die camera kijken of die camera. Je zei alleen kijken toch? Ja. Nee. Wat geef ik ze mee? Nou, ten eerste dat je sowieso deze podcast moet gaan volgen. Doe je dat niet? Ga dat in godsnaam doen. Holy shit. Dat even één. Want dat doen jullie ook een beetje te weinig, vind ik wel. Want jullie mogen er echt wel zijn en jullie podcast is wel gewoon vet. Dat één, maar vooral, we zitten hier in de natuur. Ja. En wat ik wel mee wil geven is, doe je ding, ontwikkel je, ontplooi je, ga groeien. Maar stap af en toe ook even de natuur en om af en toe even een beetje tot rust te komen. En geniet van het leven. Dat doet hij vaker. Dat doet Ja, hij vaker. Dat doet hij vaker. Dus, maar bedankt voor het luisteren, voor dit gezeik en gezanik. En zo. Bijna. Bijna? Wil je hem doen? Ja, hoe gaat het ook weer? Dankjewel voor het kijken, luisteren, aanhoren van ons gezeik. En dan mag je gewoon een beetje improviseren en dan zeggen wij wel houden. Dankjewel voor het kijken en luisteren van ons gezeik. Aanhoren van ons gezeik. Oh. Aanhoren van ons gezeik. En blijf kijken, blijf het volgen en tot de volgende keer. Doei. Niet vallen! Zo is het niet.